Hier tussen de Amerikaanse vliegtuigen staan er 2 van Nederland. Beide worden vliegen door 2 Nederlandse piloten. In het begin wienen er bijna zieken, maar die binnen zo goed als oplost. Ja, ik blijf er altijd ook een beetje, nog net niet om lachen, maar er wordt natuurlijk heel snel gezegd, er waren enorme problemen met het vliegtuig. Ik kan alleen maar zeggen, het heeft een tijdje geduurd voordat het vliegtuig hier op Eglin in ieder geval aankwam voor de trainingsvluchten. En vanaf het moment dat het toestel hier heeft gestaan, hebben we eigenlijk geen enorme problemen onderkend. Een pad van de Nederlandse parsen kregen juist een kans achter de schermen te zien bij het Nederlandse team. Al haast hier binnen ze druk dwaande met het aanstellen van het toestel naar de Nederlandse wensen. En wichtiger nog, het goed in de macht krijgen van alles in, op of onder het toestel. We leren eigenlijk op dit moment van Lockheed Martin, de fabrikant, maar ook van de USAF, de Amerikaanse luchtmacht die met het toestel vliegt. Leren we eigenlijk hoe je het vliegtuig moet onderhouden en hoe je inspecties moet uitvoeren. En voor mijzelf dan specifiek als vlieger, hoe je je vluchten en je trainingsvluchten kunt uitvoeren. En dat is eigenlijk precies wat we hier dus op Eglin aan het doen zijn. Er wordt nou ook bezongen hoe het er in Nederland met vliegen worden kan. Het toestel zelfs bevalt de Nederlanders goed. Ik begin dan meteen te lachen, want ik verplaats mezelf meteen in de cockpit en denk van wat is het een fantastisch vliegtuig om te vliegen. En dat is het ook. Het is heel anders omdat het toestel gewoon groter, zwaarder is. Het heeft ook een stuk meer motorvermogen. En aan de buitenkant, het is wel een stevig vliegtuig zoals je het ook hier ziet staan. Maar het is ook eigenlijk een heel aerodynamisch vliegtuig, waardoor het snel klimt, het snel accelereert. En dat maakt het een genot om te vliegen als jachtvlieger.